Welkom bij Thuis in Limburg, zoals u inmiddels van ons gewend bent vanaf vakantiepark De Weerterbergen in Weert. Het is the day after the night before. En ik moet eerlijk zeggen, wij weten gedurende de opnames nog niet wat de uitslag is van Nederland-Duitsland. Dit is eerder opgenomen, dus daar dient u rekening mee te houden als u naar het programma kijkt. Vandaag in onze show hebben we de hoofdredacteur van de Limburgse Dagbladen, Huub Paulussen. Huub, welkom alvast. Daar mag voor geklapt worden, mensen. Ja. We hebben weer een ex-international, een speler die ik goed ken, waar ik het goed mee kon vinden. Is vandaag ook aanwezig Erik van der Leur. Ja. En we hebben natuurlijk weer de nodige muziek. Een echte feestband, het duo Mulder en Mulder en Vader Mulder kent u nog van de Havenzangers. Dat vandaag allemaal in Thuis in Limburg. Maar we beginnen hier het gesprek met de hoofdredacteur van de Limburgse Dagbladen, Huub Paulussen. Huub, hoe belangrijk is de sportzomer voor de Limburgse Dagbladen? Ja, die is enorm belangrijk natuurlijk voor ons en de uitstraling bij onze abonnees. Ook om proberen daar via proefabonnementen weer heel veel nieuwe abonnees aan ons te binden. Ja, en ik hoop dat we heel lang mogen genieten van een mooie sportzomer, want dat brengt de aandacht natuurlijk voor de krant ook weer extra waarde op. Nou, we hebben de EK, we hebben de Tour, we hebben de Olympische Spelen, tennis zit er nog tussendoor. En vergeet niet het WK wielrennen straks in Valkenburg. Dus we hebben nog een toetje in Limburg extra, ja. Dus de krant probeert zeg maar die sportzomer aan te grijpen om abonnees te werven? Ja, we hebben niet alleen in de krant, maar we hebben ook een hele speciale website daarvoor ontworpen. Ook een sportzomerwebsite met allemaal hele leuke extra dingen die wij voor onze abonnees, en ook niet-abonnees, maar in ieder geval om onszelf goed onder de aandacht te brengen. Over alles wat de verslaggeving rond alle evenementen betreft. Hoe gaat het met de papieren krant? Nou, het gaat, moet ik zeggen, iedereen kan het waarnemen, qua abonnees niet slecht bij ons op dit moment. Je wint er natuurlijk dan dat je er verliest, maar de verliezen blijven behoorlijk beperkt. Wat op zich heel opmerkelijk is. Het is toch een beetje crisistijd, zegt iedereen. Maar ik moet zeggen dat ons abonnee-aantal redelijk op peil blijft op dit moment. Een probleem is natuurlijk, ja, met de advertentieonkomsten vallen overal weg, want de ondernemers zijn een beetje onzeker. Ja. En durven op dit moment niet hun waar zo uit te venden als wij graag zouden willen. Ja. Ik kan me geen ontbijtje zelf voorstellen zonder een kopje koffie en die krant. Ja, en liefst een paar kranten. De Limburger vind ik al prioriteit. Dat zie je, dat is ook onze grote kracht. We hebben natuurlijk een heel veel trouwe abonnees, die zijn ons al jaren trouw en ik hoop dat ze nog heel lang trouw blijven. En we hebben een idee, want we laten ook regelmatig peilingen onder onze abonnees. Nou, ons waarderingscijfer ligt toch op een 7,8. Dat is enorm hoog onder krantenabonnees. En eigenlijk voor elk bedrijf is dat een enorm hoog waarderingscijfer. Dus ik heb echt een idee dat dat krantje 's morgens erbij hoort. Hopelijk niet alleen als tijdverdrijf, maar ook als goede informatiestroom. Ja, ik kijk natuurlijk altijd als eerste in de sportkrant. Ik zie dat jullie een verslaggever hebben in de Oekraïne. Ja. Maar dat is voor een aantal kranten, heb ik begrepen. Roel Wiegje. Ja. Roel Wiegje is een verslaggever inderdaad van ons, dus die volgt het hele jaar ook Limburgse sport, met name NVV en wat andere sporten. En wij werken met alle regionale kranten in Nederland, dat zijn er een stuk of 15, werken wij samen. En er is een pool van 3-4 mensen uit losgeweekt die voor alle kranten het EK doen. Dat doen we straks ook met de Tour, met weer een andere verslaggever. Daar gaat op dit jaar niemand van ons naartoe, omdat Patrick Delay, vorig jaar nog in de Tour, gaat dit jaar naar de Olympische Spelen. Dus zo proberen wij ook steeds onze Limburgse inbreng met eigen verslaggevers daar te hebben. Ja, maar heeft Roel ook specifiek een opdracht van jullie als Limburgse Dagbladen voor de EK meegekregen? Nee, niet om speciaal Van Bommel of Van Marwijk of zo te volgen. Dat zit er niet in. Je werkt voor alle kranten, dus je moet daarin de grootste gemene deler bevoorraden. Ja. Maar heel stiekem proberen we natuurlijk wel allemaal altijd een beetje aan te geven. Hey, let eens daarop, want dit is typisch Limburgs. Doe daar iets extra's voor ons. Ja, de Limburgers ter plaatse, daar is ook geen tijd, ruimte voor de sfeerverslagen. Nee, is lastig. Dat wordt vanuit Limburg gedaan? Dat proberen we vanuit hier te doen. We hebben daar wat contacten met mensen die daar naartoe gaan. Supportersvereniging, dus als daar wat leuks is, dan pikken wij dat op. Ja. Bij dat team trouwens is wel een verslaggever die kijkt naar het sfeergebeuren. Die zit niet bij de voetbalwedstrijden, maar die gaat naar de campings. Die rolt om het Nederlands elftal heen, maar doet dat dus voor alle kranten weer, niet alleen voor ons. We weten niet wat Nederland tegen Duitsland gemaakt heeft, maar in de aanloop naar de wedstrijd, en eigenlijk vond ik al in de aanloop naar de EK ontzettend negatieve berichtgeving over Oranje. Ja. Nou, we weten het niet, maar we hopen toch wel iets vanavond, of niet dan? Ja, gisteren is het inmiddels. Ja, inmiddels is dat. Ja. Hoop doet leven, heb ik gezegd later. Maar hoe kijk je tegen die kritiek? Want ik vind het echt
gigantische vorm aannemen. Ja, nou, wat je ziet kijk, journalisten zijn net mensen. En ik denk dat ook onder journalisten een enorme passie voor Oranje is. En dat voelen wij waarschijnlijk allemaal een beetje. We zijn een beetje teleurgesteld, omdat wij, zo zijn wij Nederlanders wel, wij dachten even het EK binnen te komen wandelen. Vorige keer finalist, nou, dat was het wereldkampioenschap. De EK is toch iets minder concurrentie dan, weliswaar, de finalist doet ook mee. Dus nou ja, in zo'n pool moeten we toch zeker in ieder geval over Denemarken lopen. Om daarna bijvoorbeeld met Duitsland wel uit te vechten wie poolwinnaar wordt. Ja, en dan loop je ook al in die voorbereiding tegen een aantal teleurstellingen aan. En ja, men voelt langzaam dat EK-goud uit handen glippen. En dat is de teleurstelling die je terugvindt onder alle analytici, de criticasters. Ja, maar men speelt vooral landelijk dan, maar men speelt echt op de man. Ja, ja. En dat vind ik toch een kentering waar in het verleden nog het voetbal, het spelletje, daar kreeg men kritiek op. Maar nu gaat men echt op de man spelen. Ja, Van Marwijk, maar ik moet zeggen dat hij zich heel kranig weert, vind ik daarin. Dat doet hij echt goed. Ik bedoel, je kunt niet elke week je formatie wijzigen. Je hebt een filosofie, zo wil ik spelen, zo hebben we succes gehad. En daar blijf ik bij. Nou, dat vind ik uitstekend. Maar ja, we hebben je kan toch niet 4 jaar succesvol zijn met een formatie en net voor een EK een andere formatie gaan samenstellen? Nou ja, juist. Daar blijf je dus bij. Hij gelooft in Van Persie. Nou, anderen denken dat Huntelaar een beter is. En die verwennerij, namelijk 2 spitsen die van wereldklasse zijn, dat brengt altijd een nationale discussie los. Dat is, ik ben een kind van een wat oudere generatie. Dat was in 88 rond Van Basten, Bosman, Kieft was een hoop discussie. In 74 die generatie speelde dat ook. Ik geloof de PSV'ers gingen naar huis van hoe speel je dat. Het is altijd daar waar wij verwend zijn, vooral met vele aanvallers, is het altijd een nationale discussie wie speelt er. Nou. De discussie is gezond, lijkt me. Ik vind het de laatste tijd wel echt gericht op de man. Of het nou de trainer is of individuele voetballers. Waarvan ik denk van, dat had ik toch niet zo gedaan. Dat kan niet. Ja. Jullie als krant hebben dat ook wel eens. Dat jullie van tijd tot tijd, de Limburgse krant heeft dat minder. Maar het voorbeeld Jos van Rij, dan pik je er ook 1 iemand uit die je achtervolgt. Nou, dat is niet in de sportwereld dan. Dat is niet in de sportwereld. Dat is niet mijn tak, maar het viel mij wel enorm op. Ook na de uitspraak van het integriteitsonderzoek, toch nog achter hem aan. Is dat dan persoonlijk van die verslaggever? Nee, maar wij zijn niet achter Jos van Rij aan. Dat lijkt misschien voor de buitenwereld zo, omdat het een beetje zich fixeert op een wethouder, waarvan wij denken dat die zaken integerder had kunnen doen binnen de gemeente Roermond. Dat het een beetje een all-boys netwerk is enzovoort. Nou, dat proberen wij aan het daglicht. Een commissie kijkt ernaar, geeft daar een bepaald oordeel over. Nou, dat oordeel dat kun je van 2 kanten bekijken. Alles wat wij hebben geschreven was juist. Maar, zegt men ook, het is niet hard genoeg om daar politieke consequenties aan te verbinden. Maar wij zijn niet degene die daarover oordeelt. Dat moet de politiek doen. En nou, de politiek heeft gezegd, nou, Van Rij, niet helemaal goed gedaan. Nou, er zijn een aantal maatregelen genomen. Hij gaat dingen secuur doen. Hij bemoeit zich niet meer bij bepaalde portefeuilles. Ja. Nou, en als de integriteit van bestuur maar goed gebeurt en besluitvorming goed voorbereid wordt, dat is waar het ons als waakhond van de democratie ook een beetje. Maar het leek een beetje zoals het Nederlandse volk door de media nou de kop van Persie wil. Ja. Dat Dagblad de Limburger de kop van Rij wilde. Nee, als Van Rij er niet zit, dan komt er weer een ander. Dan kunnen we alleen maar koppen gaan snellen. Kijk, onze taak is het gewoon in de gaten te houden of alles ook juist gebeurt. Dat is onze rol. De gemeenteraad doet dat, wij doen dat op onze manier. En ook in de kwestie van Rij, die natuurlijk daarin wel een hele prominente rol speelt. Maar dat is natuurlijk ook logisch dat de hoogste bomen ook de meeste wind vangen. Dat zal Van Rij ook niet erg vinden, maar dat wil ook een zo groot is hij niet, maar tenminste qua lengte. Politiek gezien wel natuurlijk. Ja, absoluut. En dan ga je onderzoeken en dan kom je bepaalde dingen tegen van je denkt, nou dat is toch hoogst opmerkelijk. Tegelijkertijd, Van Rij heeft er nooit een geheim van gemaakt, dat is ook wel helder. De vraag is alleen, kan dit allemaal in de hedendaagse politiek? Wij hebben daar onze vraagtekens bij gezet. Maar dat is ook jouw rol, hè? Om te kijken of die lijn, dus zuivere journalistiek, of die gehouden wordt. Ja, daar gaat het om. Wij gaan niks op de man spelen en wij geven gewoon de feiten die wij waarnemen, die leggen wij op tafel. En anderen moeten er iets mee doen, of ze laten het. Lijkt me vaak moeilijk om daar de grens in te kunnen houden. Nee, dat moet ook voor jou was dus om te beoordelen van dit kan wel of dat kan niet? Nee, dat mag voor ons niet moeilijk zijn, want als een heksenjacht gaat worden op mensen, dan zijn we echt verkeerd bezig. En daar wordt ook urenlang over gesproken. Wij toetsen dat, wij leggen het aan deskundigen voor van
kan dat wel, rijden we een scheve schaats. Dus wij doen dat echt, die ervaring hebben we inmiddels. Met heel veel mensen samen kijken we naar zo'n onderwerp. Want we realiseren ons natuurlijk ook wel dat wij wel met informatie moeten komen die juist is, omdat anders zo'n persoon behoorlijk beschadigd kan worden. Ja. En dat mag niet de bedoeling zijn. Ik bedoel, dan moet, dus het kan niet zo zijn, dat laat dat uit de wereld nog op, en dat een rancuneuze journalist een stuk schrijft. Ja, dat is onbestaanbaar. Ik bedoel, daar moeten we echt voor waken. Ja, omdat dat beeld, dat bestond denk ik, maar dat bestaat dus niet meer nu. Nee. Jij bent zelf... Goed, dat hadden ze in de kwestie Leers, dat is met Varij. Iedere keer, politiek is ook mensenwerk, en iedere keer als we wat meer naar een persoon gaan kijken, dat is niet om hem te slachtofferen of wat dan ook, maar dan krijg je dat natuurlijk. De krant is tegen die persoon, ja. Dus zo krijg je het met voetballers ook. Hè. De nationale pers is nu tegen Van Persie, want Huntelaar moet het worden. Zo zit het natuurlijk ook niet in elkaar. Ja, en als Johan Derksen zegt dat 3 jaar lang dat Kuyt er helemaal niks van kan, en hij zegt maandagavond in één keer Kuyt moet erin, dat kan allemaal. Dat heet opportunisme. Ja, precies. Ja. Jij bent zelf ook sportief geweest en ook verantwoordelijk voor de sport bij Dagblad te Limburger. Ja. Sport je nog? Ja, niet meer zoveel als ik zou willen, maar ik doe inderdaad nog wel wat aan sport. Kun je nog een balletje trappen? Een beetje. Ik zal wel moeten dadelijk, denk ik. Ja, Huub mag dadelijk het opnemen tegen Erik van der Leur bij onze Kickstar. Huub, bedankt. Tot zover. Ik verheug me al op dadelijk. Ik ga oefenen. Tijd voor wat muziek, dames en heren. Hier is Mulder Mulder, 's nachts na 2. Zo'n minuut of 2, dan gaat in ons stamcafé de deur op slot. Je weet niet wat je ziet. Het licht gaat uit de kaarsen, de gasten gaan in rijen staan. Hoogste tijd voor het allerlaatste lied. De kastelein en zijn vrouw die gaan als vol. De hele meute volgt en we zingen allemaal in koor. 's Nachts na 2, dan gaan we met z'n allen naar beneden. Dan weer naar boven waar we trouw beloven dat wij vannacht niet meer slapen gaan. Ja, 's nachts na 2, dan komt de dak hier altijd naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven tot morgens vroeg door te gaan. De man naast mij is advocaat, hij maakt het 's avonds meestal aan dronk het huis, was een pantoffelheld. Zijn vrouw zei op, bekijk het maar, de fles eruit of jij gaat maar. Toen kost die Willem Heiden voor zijn geld. Nu loopt hij in zijn chique haak naast Blondevien. Zoiets dat kun je toch alleen maar in ons stamcafeetje zien. 's Nachts na 2, dan gaan we met z'n allen naar beneden. Dan weer naar boven waar we trouw beloven dat wij vannacht niet meer slapen gaan. Ja, 's nachts na 2, dan komt de dak hier altijd naar beneden. En wij naar boven waar we trouw beloven tot morgens vroeg door te gaan. En zo gaat het een tijdje door, ten slotte zakt het hele koor naar hem doodsmoe op de grond. De kastelein die heeft een lol, hij gooit nog eens de glazen vol en ik kus hem een blondje op de mond. Ze kijkt hem aan en verbaasd, wat doe je nou? Mij moet wel door waarom we stam, vertel ik alles aan je vrouw. 's Nachts na 2, dan gaan we met z'n allen naar beneden. En weer naar boven waar we trouw beloven dat wij vannacht niet meer slapen gaan. Ja, 's nachts na 2, dan komt het dak hier altijd naar beneden. En weer naar boven waar we trouw beloven tot morgens vroeg door te gaan. Ja, elkaar beloven tot morgens vroeg door te gaan. Ja, 's nachts na 2, Erik van der Leur, aangeschoven inmiddels. Welkom. Hebben wij ook nog gezellige tijden gekend, denk ik. Ja, dat was vaak ver na 2. Ver na 2. Ik zit hier tegenover Alfons Maria Erik Patrick van der Leur, geboren op 16 augustus 1965. 46 jaar jong. Lentes. En still going strong, vraagteken.
Nou, we hebben vorige week gevoetbald tegen elkaar. En ik heb geloof ik 3 of 4 dagen spierpijn gehad. Dus het is niet meer zo strong. Ik maar 1 dag, ik ging er ook na een helft uit, dat scheelt. Ja. Hey Erik, voor de mensen thuis die denken, wat doet die Van der Leur nou nog? Tot november bij Aken gewerkt. En toen? En toen heel veel onderweg geweest. Ik ben bij heel veel trainers geweest. Waarvan ik dacht, daar kon ik iets van leren. Waaronder Huub Stevens, Frank de Boer, Alex Pastoor. Schalke, Ajax, NEC. NEC. Ik mag NEC zeggen. Ja. Ik ben bij Bert van Marwijk geweest, bij Zef van Goossen geweest. Ik ben bij Christophe Daum geweest. Ik ben bij mijn oude collega geweest, Peter Uballa in Salzburg. Daar heb ik meteen Andries Jonker nog in München meegepikt. En bij Ricardo Monis ben ik nog. Maar waarom? Want dat heeft een doel, dat je al die mensen bezoekt. Ja, eens kijken wat zij misschien anders doen dan dat ik doe als trainer. Conclusie was vaak nee. Waar ik wel echt veel van mee heb genomen is de week bij Christophe Daum. Ja, dat is voor mij absoluut de top. En hoe die de lijnen opsnuift of hoe? Nee, ja, dat was heel typerend. Ik mocht hem alles vragen, dus ik heb daar natuurlijk ook naar gevraagd. Ik zeg, ja, hoe heb je dat zelf ervaren? Toen zei hij van, ik heb 1 fout gemaakt. Ik heb het proberen te verheimelijken. En daarna ook nog zo stom geweest om te zeggen van testen. Hij zegt, daar heb ik ook van geleerd. En ik had toen al een aardige carrière, zegt hij. Hij zegt, maar dat was de enige fout die ik daarin gemaakt heb. Ja, absoluut. Maar waar ik naartoe wil, jij doet dat niet voor niks. Jij hebt coach betaald voetbal binnengehaald. Ja. Jij wil je als trainer profileren binnenkort. Nou, of ik me als trainer wil profileren. Ik wil gewoon gebruik maken van het diploma. En op welk niveau vind ik nog niet zo spannend. Ik wil gewoon iedere dag serieus genomen worden. En ik wil plezier aan het werk hebben. Nou, en dat heb ik bij al die mensen waar ik geweest ben, heb ik toch het gevoel gehad dat zij dat met heel veel plezier deden. Wat je in die dagen meepikt en in gesprekken meepikt. Het was ook prettig om met mensen te praten die je ook eens af en toe de spiegel voor het gezicht drukten. De Zef van Goossen, de Bert van Marwijk en de Huub Stevens. Die ook heel kritisch durven te zijn ten opzichte van mij. Nou, dat vind ik heel prettig. Want daar kan ik iets mee. Ja, veel mensen denken dat jij daar problemen mee hebt, maar ik weet dat nog uit mijn tijd dat we samen gevoetbald hebben. Je hebt dat af en toe zelfs nodig. Nou, ik vind het zelfs heel prettig. Ja? Het voorbeeld van Huub Stevens, waarbij ik eigenlijk iedere dag het slachtoffer wel was. En als hij dan een dag of 2 dagen niks zei, dan ging ik automatisch een kantoortje bij hem binnen en vroeg wat aan de hand was. En meestal was er nog iets aan de hand. Maar ik heb door mijn hele carrière daar ook een beetje van geleefd. Dat maakte me ook beter. Wat zoek jij voor club of waar sta je voor open voor welke club? Nou ja, voor welke functie? Ik sta in principe voor alles open. Ik heb laatst een gesprek met Gerard Wieler van Rode JC gehad. Die vroeg mij ook, wat wil je? En toen heb ik ook gezegd van nou, ik wil gewoon plezier hebben. En ik wil dat doen waar ik ook mijn ei in kwijt kan. En bij Aken heb ik gewoon 3,5 jaar meer dan prima kunnen werken. Tot op de laatste minuut heb ik met heel veel plezier daar kunnen werken. En daar heb ik ook denk ik iets neergezet. En goed, iedere uitdaging waar ik datzelfde gevoel bij heb, dat neem ik serieus. Dus dat hoeft niet per se gelijk een functie te zijn als hoofdtrainer? Nee, want ik heb natuurlijk ook nu gemerkt als assistent dat daarboven een bepaalde rol spelen. Eigenlijk je carrière ook afhankelijk maakt van 22 profvoetballers. En dat ben je niet gewend als profvoetballer. Hè? Daar heb je je eigen prestatie vaak in eigen handen. Wat haalt een club binnen als ze jou binnenhalen? Waar sta jij voor garant? Nou, ik denk dat ik aardig bewezen heb dat ik talenten beter kan maken. Ik heb van mijn bij Aken, bij Roda? Daar heb ik het op een bepaalde manier waar niet iedereen het mee eens was in eerste instantie. En heb ik toch wel een aardig resultaat gehaald. Het tweede elftal bij Aken wat ik gedaan heb, daar zijn uiteindelijk 9 jongens prof van geworden. Binnen 2,5 jaar. Dat is veel. Waarvan er ook een aantal gewoon voor veel geld verkocht zijn geworden. Dus ik denk dat dat wel een aardige rol voor mij is. Los van het feit dat ik denk dat ik ook ergens als hoofdtrainer zou kunnen functioneren. Ja, want daar hoop je natuurlijk stiekem wel op.
Ja goed, je haalt je coachbetaald voetbal niet voor niks. Dus uiteindelijk is dat het ultieme doel. Alleen daar leiden veel meer wegen naar dat doel. Ja. Dus voorlopig geen uitspraak over die en die club? Nee. Nee, jammer. Nee. Hey Erik, je zit hier ook vanwege de EK. Je hebt zelf, als ik goed heb, 2 interlands op je naam staan. Ja. 2 oranje haasjes in je kast thuis. We weten dus de uitslag van Nederland-Duitsland niet. Ja. Maar wat valt je tot nu toe op EK op? Nou, wat me opviel is wat je net ook al aanhaalde, de kritische houding. Waarbij ik de wenkbrauwen frons op het moment dat iedereen zich te woord meldt. Kijk, de gebruikelijke mensen die bij ieder groot toernooi of bij iedere kwalificatiewedstrijd in beeld komen, de Derksens en noem ze maar op. Daar heb ik nog minder moeite mee, want die zijn er altijd. Maar in één keer meldde zich deze week een ex-international die maar vond dat Bert moest opstappen wanneer ze nu in de eerste ronde eruit vlogen. En, Wie was dat? Pierre van Hooijdonk. Pierre van Hooijdonk, ja? Ja, die meldde ook in één keer dat hij vond dat Bert maar moest gaan of dat het misschien wel de logische stap zou zijn dat hij dan zou moeten vertrekken. Ik vind dat allemaal prima, maar tot nu toe vind ik dat ondanks het verlies tegen Denemarken, wat niet ja, ik zeg daar heb je 2 partijen voor nodig om een goede wedstrijd te spelen. Maar ik vind dat we onterecht hebben verloren tegen Denemarken. Ja, ik denk dat als je 16 kansen krijgt, dan mag er wel een bal in. En als Nederland het eerste kwartier scoort waar ze alle gelegenheden hebben, verliezen ze die pot nooit. Nee, ik denk dat gaandeweg de wedstrijd, ja, goed, wij praten dan over, tenminste uit mijn ervaring, op het niveau van Aken en Roda, waar je het bij de jeugd hebt over balaannames. Als iemand bij mijn elftal de bal met linksbuitenkant had aangenomen. Van Persie doel je op, de kans, als hij hem goed aanneemt, tikt hij hem zo binnen. Dan denk ik dat wij daar iets van gezegd hebben. En nu, ja, absoluut. Ja. Ja. Beste spelers tot nou toe, en dan heb ik het niet alleen over Oranje, ik heb het op de EK. ja, Wie vallen jou positief op? Ik vind een aantal Russen wel aardig. Die 3 doelpunten maakt met die onuitsprekelijke naam. Ja, die vind ik wel leuk. Die doen wel verrassende dingen. Wat opvallend is dat, wat ik heel slecht vond eigenlijk, is dat Chelsea de Champions League gewonnen heeft. Want je ziet in één keer een aantal trainers en coaches dezelfde manier van voetbal hanteren, toch een beetje afwachtend. En dat vind ik niet positief voor een aantal wedstrijden. Ik heb gisteren naar Polen-Rusland zitten te kijken. Dat was open wedstrijd. Dat was heel leuk om naar te kijken. Was echt leuk. Maar daarvoor heb ik Griekenland-Tsjechië gezien. Ja, om het op zijn Duits te zeggen, daar krijg je augenkrebs van. Augenkrebs. Ja. Ja, we hadden hier eergisteren hadden we hier de Duitse voetbaltermen, het Duitse voetbalwoordenboek. Ja. Een Flügelflitzer. Een Flügelflitzer. Ja, augenkrebs hadden we daar niet bij. Ik zag iemand die me qua voetbalstijl op jou deed lijken. Dus een compliment voor jou. Een van de betere die ik tot nu toe gezien heb van Kroatië. Modric, fantastische voetballer. Ja, dat zijn types wat opvallend is dat soort types eigenlijk steeds minder aanwezig is op de voetbalvelden. Ja, kijk, de Özils, de Modric, de Sneijers, de Van der Vaart. Dat vind ik toch voetballers die een elftal beter kunnen maken. Ook als ze zelf niet in de wedstrijd zitten. Hè. Ja. Die hebben toch altijd de extra's, dus die zou ik ook altijd opstellen. En de mindere goden, ja, heel moeilijk om dat aan een voetballer tegenwoordig uit te leggen dat hij een mindere god is. Hè. Ze hebben allemaal hun eigen zaakwaarnemer, hun eigen groepje om hem heen die ze vertellen hoe fantastisch ze zijn. Ja, en dat stoort wel eens in het teamproces. Hè. Daardoor wordt er vaak ook gekozen voor heel veel dezelfde types. En sneeuwen eigenlijk de beste voetballers onder. Maar hoe zou jij het Nederlands elftal, als jij vrij mocht kiezen, neerzetten dan? Hoe zou jij spelen? Want het gaat, dat heb ik het idee dat de pers wel eens vergeet, het gaat om het beste team, niet om de beste spelers. Ja, ik ben precies dezelfde mening toegedaan. Kijk, de discussie altijd, ook vroeger bij ons, hè, ik kon bijvoorbeeld niet samen met Erwin van der Broek voetballen. Ja, zei men. Van der Vaart kan niet met Sneijder. Ja, en die discussies, ja, die vind ik niet zo spannend. Probeer het uit, functioneert het niet, dan probeer je iets anders. Nou, tot nu toe heeft alles gefunctioneerd bij het Nederlands elftal.
Er zijn ook een aantal slechte wedstrijden, er zijn heel weinig slechte wedstrijden bij geweest. Maar het resultaat heeft altijd geklopt. Dus ik vind de discussie om met Huntelaar of met Van Persie of met beide te spelen, ik vind die niet zo spannend. Op het moment dat het met Van Persie niet meer gaat, dan komt Huntelaar. En als het met Huntelaar dan een tijdje niet gaat. Maar dat is toch trainer zijn, zorgen voor duidelijkheid. Die twee spelers weten al 4 jaar, wij maken uit, of 2 jaar, wij maken uit wie de spitspositie heeft. Ja. Door het nu helemaal op kop te gooien in een ander systeem, zorg je toch alleen maar voor onduidelijkheid. Nou, je gaat de vastigheden die je hebt, die ga je verstoren. En een voetballer is gebaat bij structuur. De huidige generatie moet structuur krijgen. Nou, en die structuur die ligt al jaren klaar bij Bert. Nu wordt getwijfeld aan de structuur. Waarbij ik zeg van je kan nooit twijfelen aan de structuur. Want als je geen structuur hebt, dat vind ik slecht. En slechte structuur, ja, daar wordt niemand beter van. Maar ik vind het ook prima dat Willems nu voetbalt. Want alle andere zaken waren alternatieven. Dat waren middenvelders of centrale verdedigers. En ik vind dat Willems een logische keuze is. Wat ook een logische keuze is dat we jou straks lekker dat balletje laten raken weer. Kun je het nog? Ik hoop het. We zullen het straks zien. Wij gaan zo naar de reclame, maar we hebben eerst nog een prijsvraag. En niet zomaar een prijsvraag. U kunt gewoon een verblijf hier in vakantiepark de Weerterbergen verdienen. Als u weet wat het antwoord is op de volgende vraag, en dat is hoe de mascotte heet hier in vakantiepark Weerterbergen. Dus hoe de mascotte hier op Rompot, vakantiepark de Weerterbergen heet. Stuur uw antwoord naar redactie@tvl.nl en misschien wint u een verblijf hier op dit vakantiepark. Wij zijn zo met u terug. Eerst even naar de reclame.